Lieve vrienden, welkom bij deze nieuwe audio. Ontspan en vind een plek waar je met jou bent en met de innerlijke concentratie binnenin jou relaxed kunt liggen of zitten of wandelen op eigen wijze, als het ertoe bijdraagt dat je jezelf van binnen kunt ervaren. Wat bedoel ik met jou van binnen ervaren, in de vriendelijkheid van binnen in jou? Dat is een ervaring in ons lichaam, in ons. En voor veel mensen is dit nieuw, maar kan het ook in één keer openbaren dat je lichaamscontact zich ontwikkelt, omdat het open is in de energie, in de tijden waarin we nu leven. Het contact met ons innerlijk lichaam kan nu ook makkelijker dan ooit. Dus het is boeiend, interessant en veel, want sensaties in het lichaam verhouden zich met de eigen innerlijke diepe behoeften, verlangens, wensen, ideeën in onszelf, maar niet dus vanuit het conceptmatige uit het hoofd denken. Dit zorgt voor veel uitdagingen voor mensen, want wat moet je met al die sensaties van binnen in jou? Belangrijk is om te weten dat je niet wordt belaagd of iets dergelijks. Mensen denken vaak nog slachtoffer te zijn van hun innerlijke eigen verlangens of ideeën en innerlijke beelden die er ineens kunnen zijn. Je wordt dus nooit belaagd, lieve vrienden. Het gebeurt door jou heen als onderdeel van jij in veel bredere zin dan wat je ooit dacht tot nu toe met je hoofddenken. Nu gaat deze audio over de vriendelijkheid binnenin jou ervaren met het gegeven van alles wat door mensen nu heen gaat, steeds meer en steeds intenser. Mensen hebben echt geen idee, maar waar ik wel individueel op in kan gaan met jullie levensvragen. En voel je dan welkom om eens langs te komen of contact op te nemen. Dat is zeker niet gek of raar. Het is waar we middenin zitten. Met z'n allen. Dus de mensheid ontkomt niet aan zichzelf. Tot nu toe ging het ook over een beetje van dit of een beetje van dat. En dat kon ook lang. Alsof je in een snoepwinkel staat en je maakt net niet de keuze. Het is een beetje dat wat je lekker vindt en dat andere wat je ook lekker vindt of prima. Maar daar gaat het hele energiesysteem niet meer mee akkoord en dat zie je ook wereldwijd. Mensen zullen keuzes moeten maken en dat is ja of nee in iets specifieks in jouw leven. En niemand ontkomt hieraan. Nu gaat het hier binnen over de vriendelijkheid met jezelf kunnen en durven te ervaren, terwijl het allemaal gebeurt door je heen. Sensaties, triggers, verlangens en alles wat ik net opnoemde. In je lichaam, door jou heen, waar geen ontkomen aan is. Het is er. Jij bent er. Je kunt jou niet wegduwen of wegpushen.
Dat kan niet meer. En dat is nu alles wat daar tegenaan beukt. Binnen in de mensheid. Wereldwijd. Dus voor het gemak ook binnenin jou op vele verschillende manieren waar je hoofddenken geen chocola van kan maken. Nooit. Het is er door je lichaam heen. Dus zul je er iets mee moeten, want anders blijft de mensheid genadeloos in conflict. Maar dat gebeurt ook al keihard, links en rechts, om jou heen. En die conflicten worden uitgespeeld, dat wordt meer. Dus we gaan allemaal terug naar onze power of origin, onze kracht van oorsprong in wezenlijkheid. En dat is geen romantisch sprookje. Het is echt. Het is realiteit. Het is opstaan in volwassenheid, in verantwoordelijkheid. Dit punt waar je nu bent biedt de behulpzaamheid door de tijd heen en erna. Alles wat ik uitleg, alles wat ik deel, alles en echt alles wat ik deel, is de behulpzaamheid in deze tijd. Er is ook niets meer dan wat ik deel dan dit, waar jij als individu wel op zichzelf staand bent, waardoor ik ook mensen persoonlijk begeleid. En dit zijn eigen keuzes, maar je ontkomt niet aan jou. Dus zorg goed voor jou. En hier komt de vriendelijkheid om de hoek. De vriendelijkheid door jou heen, dus terwijl ik praat, kun je de vriendelijkheid en de lichtheid, vrolijkheid en vreugdevolheid, het leven, horen door mijn lichaam heen. Vanuit mijn kracht van oorsprong, the power of origin, waar we allemaal naar teruggaan. Maar dat vraagt door de conflicten heen bewegen, hoe moeilijk of lastig ook. En hoe de mensheid dit uitspeelt met zichzelf, is het innerlijk gegeven binnen jou. Dus iedereen zal het binnen zichzelf, in zichzelf, uit moeten willen zoeken en vogelen. Anders merk je genadeloze conflicten. Je kunt er geen concessies mee doen. Of als in die snoepwinkel, een half kiezen tussen links of rechts. Dit maakt het voor vele mensen lastig. En iedereen komt aan de beurt, vroeg of laat. Terwijl het veel kan doen, deze audio, en veel kan oproepen. Waarvan ik ook dit internationaal deel, ook al is het Nederlands ingesproken, maar ik hoop ook dat het, en dat gebeurt ook, dat het wereldwijd wordt opgepikt voor wie wilt. Ken je ook mensen? Ervaar je mensen van binnen in jou? Stuur de audio's dan ook door. Het is niet alleen voor jouw ik. Dit is niet ingesproken vanuit mijn ik, mijn identiteit. Het is natuurlijk een ontzettend veel breder geheel waaruit ik nu dit deel. Totaal nieuw nog voor de mensen. En dat zal nog even blijven. Dit komt omdat bewustzijn net is begonnen voor de mensheid nu op aarde. De vriendelijkheid zit door mijn stem heen, door mijn lijf heen, door alles heen wat ik deel. Dus het is de zachtheid zien te vinden binnenin jou.
Die vind je niet door te zoeken met een zaklamp in jezelf. Maar ervaar en sta toe de zachtheid door jou, alles heen, van jou, door jouw lichaam. Door jouw lichaam heen. Ervaar maar. Ervaar ondanks alles en door alles heen van jouw levenssituaties, dat ook de vriendelijkheid van jou daardoorheen probeert te zwemmen, als het ware, door een helder glas water van jou. En hoe meer vriendelijkheid, ondanks alles, hoe meer jij toestaat van jou, hoe meer jij jou ontmoet, hoe meer vredeachtige accenten kunnen worden ervaren door jou heen. Hoe minder weerstand van jou door jou heen. En dat is heel erg belangrijk, wil je meer moeiteloos bewegen door deze ontzettende intense tijden voor de mensheid. Nu en in de aankomende jaren, lieve mensen. Dus het gaat over de vriendelijkheid in jou, door jou heen. Voorwaarts, omdat de energie altijd cirkelmatig voorwaarts verloopt en doorstroomt. Dat is de levensstroom waarmee je hebt samen te werken. Feitelijk. En dat kun je testen en als bewijs in je eigen leven, want daar zijn mensen vaak mee bezig. Klopt het wel? Nou, daar gaat een hoop tijd in verloren. Maar voor je het wilt testen met zichzelf in de praktijk, doe het vooral. Want je zult zien dat het klopt met alles wat ik deel. En dat de energie nooit stopt, want je bent onderdeel van jouw eigen energie en levensstroom. En dat is een heel praktisch feitelijk gegeven wat ook zo te ervaren is. Dus dans maar mee met die voorwaartse energie. Alles wat hieruit voort vrijkomt, is de levensvraag die je kunt stellen aan mij. Dat is niet toevallig of zomaar. Dat is precies nu. Dat is precies nu dat je dit hoort. Dat is geen toeval. Ook al wilt jouw brein dat vastzetten met een mooi verhaaltje, dat kan niet. Dus het is de ervaring ineens door je lichaam. En dat gaat ook nooit meer weg. Dat is het bewustzijn wat nu ontspringt, als vanzelf ook. In de tijd van teruggaan naar de power of origin van jou. Dus wat je kunt doen is dit opnieuw luisteren. En met je lijf continu opnieuw ervaren. Blijf jezelf aanhouden met de aanknop als een lichtknop van jou. Zet jezelf aan. Het is het meest moeiteloze om door deze periode heen te kunnen glijden en jezelf te begeleiden. Met alle vervolgvragen en nog zoveel meer, want we zijn net begonnen in deze 21ste eeuw. In vriendelijkheid en met alle liefde, ingesproken hier nu precies voor jou. Alleen maar voor jou, in liefde. Allerliefst en voel je blijvend welkom in dit punt van de horizon van jou.